nogal een opvallend hokje. Ja, ja, het is inderdaad in de buurt opvallend. Nou, want over het algemeen heeft het van die rechte hokjes, van die gamma-dinkjes. En ja, ik hier dacht van, ik maak je er even wat oors van. Maar joh, had dit maar opzetten in die. Ja, uiteindelijk wel. Dus ja, ik ben beeldend kunstenaar, dus ik denk toch altijd waarschijnlijk toch wel eens een beetje oors. Maar dit is net een smoes, joh, aan het bouwen west en toch een bliksem. Dit had ik net helemaal goed hier en nou dit verhaal. Ja, dat is een leuke vraag. Maar het git, zo schilder ik ook. Nou, en dan kan je letterlijk altijd zeggen, goh, hè, die kan er wel een verhaal bij verzinnen, maar nee, ik doe alle dingen gewoon uit mijn head. Maar wil je al even storen? Jawel, hè? Wat vind je van dat gekke hokje van je boorman? De kunstenaar van Leeuwarden. Vind ik hartstikke mooi, dat is wel wat oors. Je scheurt al deze aardvullen en dit is weer een stukje pad. En het ziet toen niet alweer zo'n pad. Zo, dan maak ik winters eigenlijk al een listje, een platte groen. Dus juist wel, ik heb hier een soort windroos. Nou, van het oosten, het noorden enzovoort. Nou, dat plant ik dan leuk met kleur in. En daaromheen is een kruidentuin. En dan heb ik hier treienstroken, zeg maar. En ja, daar zit van alles in. Hè? Van jerppels tot bientjes, stokbientjes en dat soort dingen. Maar dit is een belangrijk document. Dit is een belangrijk document, want het heeft takken meer weer nodig. Nou, want groentes moeten altijd op oren plakken. Heb je hier een kopietje van? Nee, ik heb hier geen kopietje van. Dus wat dat onbelangrijk? Deze mag je net kwijtraadje. Nee, deze moet ik net kwijtraadje. Misschien een goed plakje om hier aan het werk te gaan als kunstenaar? Ja, ik heb daar een stukje klaver inplanten en of shedden. En daar wil ik eigenlijk een flexibele tent boven hebben. Hè? Dat ik het licht even wat safe, zou maar zeggen. Bij tafels maar, wat ik hier wel ontwerp, ja. Dat lijkt me wel lekker. Maar dan moeten we wel een beetje simmer krijgen. Zie je, het fire is natuurlijk geweldig. Maar hoe het nou nog komt, dat zullen we wel. Maar lekker boetenwerken lijkt me schitterend. Ze zijn net echt hastig. Nee jongens, ze erbij uit. Ze zijn 40 bij uit. Als ze denken, wat door die meesten hier al hier? Dit moet al wat in de gaten houden, ja? Diezelfde. Hoezo? Dan hier staat die met een fluit rubber, dus. Ik weet dat. Dan wil ik wel even besprengen dus. Springen? Ja, dan besprengt het niet. Nou. En die hoort het wel bij vrouwtjes? Wij met 12 vrouwtjes. Is er wel wat liefde in het veld heel wat jong? Nou, hij kent al, maar had het wel eigenlijk ik weet het niet. Hoezo? Ja, zo, hij kijkt op meestal, ja, met de fluit rubber, ja, dus dan. Hij hoopt er een bij die rent, dus dan rent er daar achter in plaats van achter de vrouw, jongen. Nou, ouwe hoer. Dat moet waar. Doe maar. Maar dus de dames, daar hebben er net echt eigen voor? Ja, nou net. Dan zetten we nog een keer voor aan, maar dat toch. Ja, het wat vreemde neiging volgens mij. Maar hoe maak je dat nou her om daar nou een lidskip bij te krijgen? Ja, hij moet er even op. Ja, we kunnen wel een boekje voor houden, maar die houdt ik niks, denk ik.
Dat zie je wel, hij komt alleen maar op u hoor. En vooral die cameraman, die vindt het wel heel interessant hoor. Maar ja, hij zet een geur wat in neus krijgen. Dan zet het boos leren, denkt hij, wij het ik leer. Wil eens maar een paar drankjes in? Ja, zo dat beter hè? Hij mij wel zweren check, dat mij er wel. Zwieren check? Ja. Ja joh. Ja, dat vinden ze al lekker hè. Even een prompje. Zie, hij heeft nou echt een prompje op zijn zwarte de bak. Op een check. Hij vindt het leuk, Dirk. Ja, hij vindt het heel leuk. Hij is verliefd. De cameraman kun je net bij. Hij is zelf verliefd.